Hallo, ik ben Jolanda en ik woon in Australië. Ik zal jullie even laten zien hoe het hier is bij mij thuis. Hier is de voordeur. En daar heb ik mijn auto geparkeerd. En dit is mijn tuin. Ik zal even laten zien waar de oprijlaan is. Wij hebben een oprijlaan van iets van 900 meter van de weg. Die gaat helemaal die kant op. En dat gaat naar het achterste van ons terrein. Ik ben dus wel heel erg trots om hier te wonen. Momenteel is alles een beetje bruin, want we hebben al een tijdje geen regen gehad. Dat zijn onze hondjes. Die denken, wat is zij nou aan het doen? Die verstaan mij natuurlijk niet, want die praten alleen maar Engels, of ze verstaan Engels. Hier is dan het huis. Hier zitten we dan altijd lekker buiten. Omdat het altijd warm is, zitten we eigenlijk altijd wel buiten. Wat we doen van alles. Daar hebben we ons haardvuurtje. Of kampvuurtje, zeg maar. Als we zo ondergaan, dan gaan we daar zitten en lekker biertje doen. Daar hebben we een bruggetje. En dat gaat naar een van de dammen die nu erg leeg is. Het regelsom wordt hier ook opgevuld. In een klein voortuintje. Hier hebben we ons zwembad. Heerlijk. Achter de waslijntje. En dan langs het zwembad. Op het pad. En dan gaan we naar de bal. De gym. Of naar de cabin. Ja, we hebben nu een beetje troep staan, maar hier hebben we dus ook een tuintje. In deze cabin hebben we al onze campingspullen. En hier hebben we dan ook een cabin. Dit wordt dan nog omgebouwd tot een klein huiskamertje met een keuken. Maar daar zijn we nog niet aan toegekomen. En hier hebben we dan ook een bed voor gasten, de kinderen als de kinderen komen, extra slaapplaats. En dan kunnen ze hier zitten, uitkijken op de achtertuin. Ons kleine riviertje, de kriek, hoe ze dat hier noemen, die is nu dan leeg. Het regelsom is hier lekker vol. En hier loop je om de hoek. En daar hebben we dan een douche en een toilet. En hier nog meer van de tuin. Een mangoboompje. En dit is dus het uitzicht. Onze tuin. Naar het huis toe. Zo, dat was dan het huis en de cabin en de tuin. En volgende keer zal ik nog meer van onze omgeving laten zien hier. We hebben nog een paar meer meertjes. En een pad helemaal rondom. En dat ga ik ook allemaal nog laten zien. Dus wordt vervolgd.